En zo doe je dat is heel mooi. What do you feel? Little dragged out and groggy, but otherwise great. Like I've never been better. That's exactly right. You never have been better. You're better now than you ever were before. What's that supposed to mean? In saving your life, we had to make some adjustments in your physical makeup. Take a look at your right hand. Adjustments? Improvements would be a better word. You're now faster, stronger, more durable than you ever were. Luister eens. Hoe zal ik dat uitleggen? Jaren heb ik gestaan voor wat ik word en ik zie nog altijd hetzelfde. Met mij moet je niet komen napen, shit ook liever zaven. Vertel me niet over de die roots quit zijn. Vertel me niet over de die poen chic vindt. Want al dat ik doe is zo min. Voor de homies, voor de oude trouwe fans, voor de pokies. Voor al de meisjes die het goed bedoelen en hoe meen. Ze dan pezen op de andere maar vinden geen een. Vaak voel ik me alleen hier die commerciële banden. Plots kom ik al te veel en reageren met de pennen. Content dat ik dan nog hen, soms kom ik ten. Want door mijn pen is mijn handen nog een einde verre weg. Hip-hop laatste jaren heb behoefte aan Arabische lente. Ik wist van Robin dat ze woorden worden winnen dat ik nog kende. Ooit aan mijn vraag, werd de fame besmettend. Dat is in mijn letter, aan al de rest stak de pest. Iedere letter dat ik ben ik het liefde voor de stil. Het liefde voor mezelf en het liefde voor vinyl. We zijn chill, maar het leven dus leven op tienen. Hip-hop is een leven dat ik leven met hart en ziel. Kon die jas al even vlot met mijn woorden over beat. Soms is het lucht tussen regels en verwoorden woorden niet. Soms verwoord het me oprecht, heb ik strofes uit mijn ziel. Beroof het mijn gedachtenhang, verwoord ik het voor wie. Maar vaker lukt het niet en komen woorden me tekort. Dan stoor het naar mijn blad, maar komt er niet in mijn op. Want die pen weer is het top, of begin
begin ik wat te schetsen. Mijn liefde voor de stiel is vele meer of just wat rappen. Niet dat ik liever doen of in de zonne was dan treffen. Kun je niet in van nul, maar vraag me liever wat te scratchen. Dood voor jonge man de nood wetsen. Mijn ervaring slag ik op en dat verwerk ik in mijn teksten. Wat hiphop is met alles, het gaf mijn leven inspiratie. Het gaf mijn kennis en vermogen, hij versterkte mijn verdoosje. Verwerkte mijn frustraties, gaf mijn liefde op en soosje. Dus ik werken met de pen, dat verwerk ik mijn bagage. Iedere letter dat ik pen heb ik het liefde voor de stil. Het liefde voor mezelf en het liefde voor vinyl. Zijn chill, maar het leven is leven voor tienen. Hiphop is een leven dat ik leven met hart en sommige man zijn hobbyloos, doen niks anders dan onder vervelen. Ik heb zoveel bezigheden dat ik niet weet, maar dat er primeert. Gelukkig dat de bijnaam knop niet gespreid. Want anders zonder stemklank al hebben begint in de veen. Het doodloont, als er zet er geen gegarandeerde zee. Digger in de grave. Met een beetje honken triomfeert, ze zijn we dat er omhoog. Ons komt er ook weer naar beneden. Maar we liefde bovenin, dat bloed maar escaleren. Geloof je me niet? Nee? Hoor niet op minuut, treksels of lezen. De meeste van mijn die energie gaat achterin investeren. Nou, je moet weten, er allemaal in aspect dat vertaalt aan mijn leven. We rijden nummer in plek, unieke flows en tekst creëert. En bijna noodzakelijk. Het is een wet en de ware zin, moet zeggen dat het onmoeilijk is om te zijn. Maar dat kunnen er hip-hop zien, bezien dat er in manieren bestaat. Voor wie met iets commercieels dan een vision in. Go with the flow. Moving you, moet je het begint met de zin tot 10 minuten. De zin van dit, dan blijf ik een zin. Tot 10 mijn manieren voelt tegen alle bullshit in te reageren. Soms komt het vanzelfsprekend. Maar geloof me net te zelf spreekt. Feiten of gefantaseerd, eens het moet je weten. Iedere letter dat ik pen heb ik het liefde voor de stil. Het liefde voor mezelf en het liefde voor vinyl. Zijn chill, maar het leven is leven voor tienen. Hiphop is een leven dat ik leven met hart en ziel. Ik bereik binnen ieder molecuul van mijn atoom. Maar chef toch schrijven, ze keerde mezelf. En ik dat ik komen liggen op zoek achter een strook. Slechte boodschap in mijn strofes in de hoop van in de loop van het beloop. Dan komt het overzicht. Maar soms heb ik juist de zin voor wat te schrijven. Een zin op blad te schrijven en de zin ervan begrippen. Ik vind niet erg ook zo wat minder man bereiden. Ook gewoon ik kan mezelf zin ik moet me in mijn eigen pad verdiepen. Soms heb ik het gevoel dat ik het niet goed heb gered. Want iedereen valt uit de lucht, ik ben je voedselpakket. Maar toen besef ik dat de inhoud en de clue van mijn tekst soms wat te moeilijk is, maar ik kan niet anders doen dan ik zeg. Soms is het gevoelig en net, soms wil ik stoeven met raps. Maar ik doe het omdat ik het moet doen, het is een roeping dat ik ken. Het is een scenario dat ik schrijven, het is zonder punten. Ik wil geen radio bereiden of gedreven zonder munten. De liefde voor me stil, dat is mijn motivatie. De drang voor de boss te zien over mijn inspiratie. Het is ergens therapeutisch, doet mijn erotage. Kun er door het beste maken van de slechte situaties. Iedere letter dat ik pen heb ik het liefde voor de stil. Het liefde voor mezelf en het liefde voor vinyl. Zijn chill, maar het leven is leven voor tienen. Hiphop is een leven dat ik leven met hart en ziel. Iedere letter dat ik pen heb ik het liefde voor de stil. We zijn chill, maar het leven is leven voor tienen. Hiphop is een leven dat ik leven met hart en ziel. Weer de zesde dagen die blijven spoten in mijn kop. Misschien moet ik stoppen met scholen, misschien moet ik stoppen met smoren, misschien moet ik stoppen met hoop. Misschien moet ik hopen dat hij stopt, wat minder pezen aan het verloop en het laten lopen, moet dat klopt. Ik zit een vang in het dilemma, dank me niet kan kwijtgraven. Moet ik op tenden van de rit van de nieuwkragen. Op werken voor geld en nu zijn de vette bedrijfswagen. Op van pijn voel ik leven omdat ik moet muziek maken. Maar volgens minister is stormen op komst. Alarmerend, maar er eens spoed ook zorgen van je hoofd. Dat is leven, maar het is lekker dat ik door de laatste tijd niet bries. En ik verdrinken in de titels van de boeken in mijn living. Ik zie moe van te zwemmen, van de golven te trotseren. Soms ook recht uit mijn doel of om vervolgens te blokkeren. Het is frustrerend, maar trouw dan nog een keer proberen. Tot dat lukt, geef niet op en je vordert wel in het leven. De wandeling in mijn leven is te lange stappenplan. Ze
zijn dat alles kost, jou, nu weet ik dat niet alles kan. Toen brak me dan de vluchtroute en mijn rampenplan. Samen ging de flessen leeg, nuis pak ik dat van hand. Mijn cadans afhankelijk van marchandise. Miserie in mijn leven slekt ik weg met mijn promilles. Amper nog aanspreekbaar zonder cafeïne. Jaren onder banen zonder waar in mijn valise. 20 in het werk gesmeed, pen werd links geleid. Werken niet slapen, vooral de rest had geen tijd meer. Kosten dan mijn land ervan, verder werd er niks gezegd. De GPS die wist en welke richting dat de piste wist. Toch bleek het pad goed te zijn. Uit mijn plooi gekomen, laat ze streng voeling vind. Al is van dit tot dit, alle hands aan dek, maar dat is het beste. Moeilijk had er altijd zin, maar moeilijk maakt me sterker. Ja, het regent op de dagen en het simpelt hier nog in. Vind ik het antwoord op mijn vragen of mijn vragen zelfs geen zin. Als al zeker van mijn stijl, zeg me wat moet nu beginnen. Want de dagen zijn te kort voor dat gevoel ik overwin. Je kan win. Is het heen dat de koop staat, maar cash in en cash out. De strip me van mijn loopbaan. Crashen op de bank of om mijn punten in het rood staan. Artistieke hustle, hij iedere dag een kloot aan. Wat meer mijn boot aan, ik wijs dat ik op zit. Het is hier alle hands on deck, al ik lijk niet met de bewissen. Zeg me wel ligt de balans tussen patten en heen. Uit mijn patten lijkt dat komt en erbij leren leven. Ben de sleutel naar succes, het is een kwestie van de deur te vinden. Net voor je hebt te jagen, over dagen overstuurd. Het is er dus elke op zijn beurt, maar het is ooit is die beurt aan min. En tot op die moment, ga content van mijn keuzes zin. De witte wereld, dat veel te bieden, maar dat is de wereld. Laat ook de mensen nog zien, de vragen we verstaan dat je je bevindt. Financieel verkrijg je pas achter zwarte tien. Nu is donker en duister, om de vrouw en herhaling. Normaal zichzelf verzekerd, maar vandaag is de dag van verwarring. Er mankeert iets aan het circuit van Ben. Die grote passie transformeert hem in een grote waanzin. Waar is de explosiviteit, waar is de energie? Er is iets mis met de bedroding, ja er is een kort circuit. De plong is gesprong, zit zeker van die zekering. Voor de rest is er niks anders, want dat kun nog zeker van zin. Dat wordt hoek in de duister, alles rondom in is op een ongezien manier van verslaving. Hun link besef is er al, dat staat voor verandering. Nu aan mijn woorden en zorgen voor die kanteling. Vullen 100%. Het is dus dan. Al hebben we natuurlijk nog een heel paar belangrijke shout-outs. Eerst en vooral naar de man op de horns. De ene is de naam, Mr. Sir Jackalot. A.k.a. Blue Shirts, a.k.a. Mr. Motherfucking Jackalot. Twitters, niet tevreden. En met mega respect voor de vingers op de keys. Mr. Ejaculation, a.k.a. from the top of the Jack, a.k.a. Jack. Oh, fuck off. Maar sowieso, zeker niet te vergeten, up the bass, Mr. Intergalactic alias Boefarting Stick. Allah, op zeker moment release, de beast op de drums, niemand fucking minder dan Jack Potter, a.k.a. Jack.